Dan een robotarm, pak die dan. En Weet pak je wat die ik zo dan. cool vond? Jij had op een gegeven moment, toen jij hier was, toen had je zo'n freestyle. En toen zei je zo'n, ik red buiten de toon. Zei hij zo op zijn Fries, weet je wel? Ja. Toon. Ja. Dat is gewoon. Ja. En de toon. Ja, dat klinkt gewoon vet. Dat vond ik gewoon vet. This is relaxing. This is kinda calming. This is kinda calming and relaxing. Like calmer. Like the sun is shining and the sun, I adore her. I like what she's doing to me. I like what it is bringing. Hey, yeah. It's the sun who I adore. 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 Dora. Hey, this is Dora. Dora. Hey, this is Dora. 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 Like doing it. Like de Doria en de doorslag binnen gewoon denken van de dingen dat de bewust en onbewust moet spreken binnen om er eigenlijk niets te vertekenen en betekenen voor en oor is het voor mezelf, ik het voor mijn koor. Ik ga het voor mijn koor, want ik zie het iets binnen boven de door, maar eromheen en ik doe het ding hoor, want ik in de oor kom, maar ik in het midden, want ik hoef net alles dat mijn tien te verzuren. Ik maak het rustig hoor, witte rustig hoor, maar wat doet het dan nog meer, tot het makkelijk en eigenlijk me helemaal natuurlijk maken dat ik voor het freestylen met mij helemaal vanzelf get, doe ik eigenlijk geen moeite meer van. Als de huilende rappers. Je klinkt als de huilende rappers. Je klinkt als de huilende rapper. Huilende rapper.